Mijn angst hoonde haar weg met schampere lach en stootte haar in terug. Ik liet de mannen op de gang en zag dat zij zich oploste in het niets. Een dag later bereikte ik mijn huis. Ik sprong. Bovenop de gevel stond zij, de dame uit de kapel. Haar armen wuifden als wiegden ze op de wind. Ik hoorde haar stem als zweefde die in mijn hoofd. Nergens in uw eigen huis, nog waar ter wereld, zult gij vrede vinden. Nu gaat er ons huis geschonken. Eerst wanneer een edelmens met